Begin april wie de opluchting grut in de skippersector. Er wie ommers een vaccin tegen het blauwtongvirus. Maar een jaar later en duizenden derde skip verder is de vraag: het al hier wel wat opsmieten? Het is al nou tussen de 10 en de 25% van de skiën die het krijgt, die direct toch onderdeer gaan. En ja, dat is een behoorlijke kostenpost voor de boeren. En we zullen ook nog net echt verhoren. En dat is eigenlijk heel apart, want oerl op de vraag als blauwtong type treien heeft ik van een enting dat helpt. En dat een skip het 1 keer hoorn heeft, nou dan krijgt het levenslang net weer. En dat lijkt het nou oors. En dus griep het virus nog heel tijd om hem heen. Zo is er bij de familie Kingma in Hantemrut-Born al een week 100 skiën verlen. Nou, het had heel slim best, want wij konden al die skiën net meer verzwaren in het veld. Ze hadden heel het nodig water nodig en krachtvoer om sterk te blijven. Dus nu hebben we alle dieren binnenhellen en dat we dag en nacht werken om ze te verplegen. Ze krijgen de skiën bij Kingma alle dagen krachtvoer en zo'n 15.000 liter water extra. Bij de LTO is ze er benauwd voor dat het blauwtongvirus voor eerst net meer voortgaat. Misschien dat takkenmeer gewoon oors is, want dat leren we heel tijd nog. Wat we vooral leren is dat we nog heel tijd net weten wat het precies is en hoe we het precies oppakken moeten. Dat is gewoon hartstikke lastig, maar deze variant van blauwtong type draaien. En dan zeggen we uit van ja, takkenmeer, dan weten we het. Maar misschien is het dan weer oors, want virussen die verhoor je. Een jaar na de eerste uitbraak van dit blauwtongvirus weten we dus eigenlijk nog steeds net een soort meer. En dus is de vraag: wat betekent dat voor de toekomst van de hele sector? Deze uitbraak van blauwtong, mij natuurlijk orenproblemen in de skipperhouderij. De wolf zullen we het maar even net door hebben, maar dat had een enorme impact. Schurk verwacht ik dat de helft van de skipperstapel, de helft van de skipperhouders bij mij stoppen. Men kent het net langer doen, financieel net en emotioneel net.